missen, want het is een feestje elk jaar. Op de Sint-verjaardag zitten wij gezellig bij elkaar. En we wachten op de cadeautjes, want hij komt als eens mensenheugenis. Oh, ik kan niet wachten tot het 5 december is. Oh, ik kan niet wachten tot het 5 december is. Het is vrijdagmiddag en de uitzending van de onbekende gast zit er weer op. Leo Peters loopt naar zijn postvak om te kijken of hij nog fanmail heeft gekregen. Wat is dat nou? Een ei in het postvak. Wat moet ik met een ei? Hey, Leo. Kijk eens wat ik heb, Leo. Ik heb een muts metgenomen dat het bijna Sinterklaas is. Alsjeblieft. Kom, kijk eens wat ik in mijn postvak vind. Is dat nou? Kost me een poolzij zien. Een polzij? Ja, wat moet ik daarmee? Dat weet ik ook niet. Mag dat geluid of zo? Of, Ik zal hem eens vragen of ik het zie. Bist u een man? Bist u een vrouw? Dat is wat ik geef dan dicht. Toen kent ze wat ik me doen. En weet je wat ik dan doe? Dan neem ik het ei met naar de zaterdag, naar de Rob en Robin Show. Gewoon nog een beetje met experimenteren. Alsjeblieft. Dankjewel. Een ei. Hey Remco, kijk eens op. Pakken. Een ei, wat mag ik dan nog mee? Ja, en misschien kan ze dat meenemen voor het experiment van de uitzending, voor de komende uitzending. Ja, ken ik zeker al wat mee. Ja, ik ben er wel eens voor het experiment. Cheers, schat. Dit is voor mij. Kamstelling aan het ei. Dat heb ik van Leo Peters vandaag gekregen. Dat geloof ik dat. Maar wie daar dan aankomt... Van de paashaas zeker, of wat? Paashaas. Een beentje, sinds wanneer wat polsen in de winter. Tegenwoordig werd ze dat ook niet meer. Ja, ze ook wel gelegen. Ik heb ook wel langer gekregen, niet? Nou, zullen we? Zullen we wat? Zullen we het ei bakken? Ja, dat is lekker, dat is een goed idee. Eens even kijken dan. Ja, Remco, dat is een goed idee, maar zo stik jij ergens op nieuws? Ja, maar wel een magnetron, ik heb het toch nog net zo goed in doen. Nou ja, dan mag het eigenlijk toch goed? Ja. Dan doe ik hem terug in. Dat is levensgevaarlijk. Dat moest ze nooit doen. Geef dat ei maar aan mij. Want ik ben tenslotte Mark Reinders. Zou het voor geen
missen.